Tussen Huttegriep en Burgum, onder Lange Liene, binnen de kei de baas. In dit natuurgebied van het Frieske Geer komt haast geen menske. Bij sommige liefhebbers die graag kuieren maaien, fietsen maaien, is het gebied wel bekend. De Ingen zullen wel wat weten van de pengo's en de ontstaansgeschiedenis ervan en wat het betreft. En dan wordt ze denken, hey, een mooie groene vijver. Maar ja, het is je net smorende drok. Opvallend in het landschap binnen de pingo's. Dat binnen dobben die 100.000 ierlien in de eerste ontstaan binnen. Gewoon pingo's binnen begroeid en sompig, oor een liekje op een vijver. Het is een heel mooi plaatsje van oude Lange Liene, vanuit het Skado. En dan zijn uit de zijn plassen. Je ziet spiegel in de takken en bij met water. De vleene libelles boven. Er zitten in deze visjes te zien. Er springen ze nou naar lietse visjes. Er wriemelen een heel soort lietse visjes in het oppervlak om. Ja, dit is een heel mooi landelijke vijver eigenlijk deze. Er binnen een stuk of 10 pingo's in deze omkrieten. Ze binnen wichtig, want ze leveren in soort gegevens oer van alles en nog wat. Nou, het vertelt dus een heel soort oer de ijstijd, maar vooral oer de periode daarna, toen het warmer waren en de planten begonnen te groeien. Hoe die lage vinkjes zien wat voor planten er groeiden. Dus kist ik zien van wat de waterkwaliteit in de omjouwing toen we bepaalde soorten veen ontstaan in bepaalde watersoorten. Het vangt ik een heel soort stoommol van planten uit de omjouwing in, dus het houdt ook nog een beeld van directe omjouwing van zo'n pingo. Dus ja, je kinderen een heel soort uit gewaar. Nevens Wester is het spietig dat net meer mensen van het natuurgebied genietje. Maar dat zal gauw veroordelen. Er rennen al kaaieroutes naar de pingo's. En eerst daar wordt de centrale as die wordt online. En ja, dan maar de onderlis van de centrale as. Weer de kaaierpaden komt ik voor een deel fietspaden doorheen. En het wordt een rondgaande kaier- en fietsmogelijkheid. Dus dan kun je in de tak of een rondje maken. En ja, ik burg hem wel uitbreiden aan de westkant. Dus ik denk dat die nieuwe bewoners hier dan ik geregeld op snel en eens even een kaier of een fietsdagje maken zullen.